Hé, wat moet dat toch? Hé, tuig, maak dat je wegkomt. Je zit er overal weg uit de jatten is. Zoek even weg wat wel bij je past. En denk eraan, Verhoud houd je in de gaten. Ja. Kom op. Nee. Zo. Maar kom mee. Oh. Nee. Dag. Goedenavond, Lui. Allemaal samen. Goedenavond. Fijn dat je allemaal gekomen bent bij de presentatie van de revue 2019. Presentatie is dat, presentatie. Je doet het op nu en nu te groeien. Knoterbeer. Goedenavond samen. Allemaal van harte welkom bij de 36e Houtemse Revue. Het beloofde een fantasieavond te worden. Ja, fantastische avond, fantastische avond. Nou, laat gewoon, jullie houden ons in de gaten. Ja, maar dan gaat onze revue toch over. Houd hem in de gaten. Zus, dat woord was hij eens moeten zeggen. Wat? Ja, dat woord was hij eens moeten zeggen. Maar weer niet verzoenen, Koos. Kom mee, dat zeg je in de gaten houden. Ja, dat is het enige. Ja, Lui, gewoon van start. Hoi. Goedenavond, dames en heren. Dit is Houten Boulevard. Wat? Bes. Wat ik ben? Dat heb je toch pas een half zin gezegd? Ja, dit is toch boulevard? Dan moeten we toch zo supersnel om en om kallen. Oh ja, sorry, om en om kallen. Excuseer, begin nog eens opnieuw. Goedenavond, dames en heren. Dit is Houten Boulevard. Van zaterdag 26 januari. Met vanavond. Een hoop geouwe hoor en wegwieverie uit eigen dorp. Wij doen het met wij. En waarom niet meer? En dat allemaal onder het motto
What happens in Houten? Is zwaar in Bor. Dit is Houten Boulevard. Ja, staat het erop, jongens? Oké, fijn. Kunnen we weer even normaal kallen, zeg. Jochie, we hebben ons weer get op de hals gehold. hè. Ach ja, een dorps-entertainmentprogramma. Houten Boulevard. Onder de vlag van Houten 2,5.0. Ja, entertainmentprogramma. Ja. We zijn eigenlijk gewoon een beetje de wegwiever van het dorp. Ja, die hebben ze hier nog niet, namelijk. Nee. Wauw, even, Westwiever. Even voor de eigen kallen aan. Mich hebben ze hier benoemd tot specialist op het gebied van crime. Zo, criminaliteit. Dan heb je het druk gehad de laatste 2 weken, of niet? Als ik gewoon even heel eerlijk ben hè, met het schrijven van deze teksten, zijn we echt nooit de eerste wat aan beginnen. Maar ik kan me er nu niks meer bij voorstellen dat we 2 weken geleden nog opschreven dat in dit dorp nooit gaat gebeurd. Jij zei in no time eigenlijk van houd hem in de gaten naar houd hem in de granaten, zeg maar. Er kan van alles gebeuren hier. Normaal. Normaal stelt dat hele kruimgedöns, waar ik me mee bezighoud, die in Houten eigenlijk helemaal niks voor. Nee, hoe heb je het normaal over? Dat de hond van Tru, van Schraaf en Betske, een piepje had gemaakt op het stoepje van Henk van Til van Donk. Och, shit, te goed. Of WhatsApp-buurtpreventiegroep van Houten. Het groot alarm geslagen door verdachte figuur die door het dorp liep. Ja, achteraf bleek het loos alarm. Het was door het normale boodschappenpool met een tuutje schultebrood. Ja, en mij hebben ze benoemd tot een soort van chef eigenlijk van de achterklap, online en fashion. Fashion? Oh, dan hebben ze vast en zeker wel een mening over mijn nieuwe stappers. Zo, Hey. hey, dat zijn blinkende schoentjes, hè? Of niet? Mocht ik tegen een gratis toptipje hebben? Ja, natuurlijk. Die zou ik niet aandoen onder in de kilt. Oh ja. Goeie tip. Hey, maar je nog over onszelf gecijferd. Zullen we het dus gaan hebben over Angerlu? Ja.